Blije Zeeuwen, teleurgestelde Zeeuwen. De PVV haalt in 10 van de 13 Zeeuwse gemeenten een meerderheid bij de Kamerverkiezingen. Nou ja, goede uitslagen, hè? Dus ja, positief. Kijken wat het gaat brengen. En verder in deze Zeeland nu. Boetes en waarschuwingen uitgedeeld. En de vader van Rosair vermoordde haar moeder. Goedenavond. Ja, we denken wel eens dat Zeeland zijn eigen wat behoudende koers vaart, maar de uitslag van de Kamerverkiezingen laat zien dat ook Zeeland massaal voor de PVV heeft gestemd. Kijk, de kleur geel die staat voor de PVV. En als je dan kijkt naar Tolen, van oudsher toch echt een SGP-gemeente. De PVV wint daar. Rijmerswaal nog net wel de SGP de grootste. Dan Middelburg, GroenLinks, Partij van de Arbeid wint hier, maar heel nipt boven de PVV. Terwijl in Veeren de VVD vooralsnog de grootste werd. In Terneuzen zit de PVV nu met 5 mensen in de gemeenteraad. Is daar dus altijd al sterk geweest. En ook gisteren bij deze Kamerverkiezingen is die partij veruit de grootste geworden daar. En dus veel opgetogen en openlijke PVV-stemmers vandaag in Terneuzen. Op wie heb jij gestemd? Pietertje. Pietertje! Ja, Pietertje. Hier in Terneuzen werd PVV de grootste. En dus vroeg ik aan de inwoners met welk gevoel zij vanochtend wakker werden. Met een supergevoel. Ja. Hoe komt dat zo? Nou ja, goede uitslagen, hè? Dus ja, positief. Kijken wat het gaat brengen. Een heel bijzonder gevoel. Gemengd, een beetje. Tweevoudig. Tweevoudig? Ja. Wat er als eerst gebeuren moet. Nou, eerst moet er even goed naar de Nederlanders geluisterd worden. Kijk, ik ben er eigenlijk al een klein beetje aan gewend. Ik heb zoiets van, nou, weet je wat, laat het dan maar eens zien. Aan één kant denk je van, oké, de knuppel is in het kiphok gegooid, zoals ze dat wel eens zeggen. Waarom heeft u op de PVV gestemd? Nou, omdat Nederland te vol is bij alles. En wat Wilders zegt, is de waarheid. Ja, we noemden ook al de gemeente Veeren, waar de VVD de grootste is geworden. Maar daar werd vandaag trouwens nog volop geteld. De tafels in het gemeentehuis in Domburg liggen nog steeds hartstikke vol. Gisteravond is daar gewoon geteld, maar vandaag wordt er nogmaals met een frisse blik gekeken. Alles is overgedragen naar het gemeentehuis en nu wordt echt geteld op kandidaatniveau. Zodat je echt weet wat iedereen gestemd heeft. En er is nogal een verandering in Veeren, want de PVV is het grootste geworden in Zeeland. Maar in Veeren zie je dat de VVD aan kop staat. Ja, afwijkend beeld van landelijk, ja. De PVV is de tweede grote partij in de gemeente Veeren met 2% verschil van de VVD. De reacties zijn wisselend op het stembureau. Ik zag het niet aankomen. Ik zag wel dat het heel spannend zou worden, welke partij hier de grootste zou worden. Je hebt er meerdere partijen die daar kans op hadden, denk ik. De VVD zit op dit moment ook in de coalitie in Veeren. Dus dat het een partij zou zijn die mee zou doen, dat had ik zeker verwacht. Had u deze hele verschuiving met de PVV en de VVD zien aankomen? Ja, deze verschuiving tot 37 zetels heb ik begrepen in de PVV. Nee, had ik niet zien aankomen. Ja. Aangeschoven is politiek verslaggever Pim van den Bergen. Ja, Pim, ja, toch ook wel veel verbaasde reacties. Hè? Dat ook in een provincie als Zeeland, dat er zo massaal op de PVV is gestemd. Ja, je noemde Tolen al. Traditioneel wint daar de SGP. Gisteren niet, de PVV met 27%. Dat was 2 jaar geleden nog maar 14%. Kijken we naar Borselen, dus ook iets bijzonders aan de hand. Daar heeft maar 12% van de kiezers zijn stem uitgebracht op een partij die tegen kernenergie, dus tegen 2 nieuwe kerncentrales is. Dus een overgrote meerderheid is daar blijkbaar wel voor. 9 op de 10 Borselenaren die zeggen van, nou ja, kom maar dan met die kerncentrales blijkbaar. Ja, we hebben natuurlijk die Kamerleden. Hè. We hadden er 4, we zouden er ook weer 4 krijgen. Maar dat is, nou ja, het komt goed, hè? Ja. Maar Het is even hangen voor iemand. Patrick van der Hoef en Raymond de Roon van de PVV en Anita Pijpeling van GroenLinks. Die zitten er ruim in. Die zitten erin. Maar Jacqueline van der Heel van de VVD, die zal toch nog even geduld moeten hebben over hoe de ontwikkelingen nu zijn. Want ze staat op een 25e plek, terwijl er dus 24 zetels gewonnen zijn. Ja, spannend, spannend. Laten we even horen wat ze vanochtend te zeggen hadden. Ik stel me eigen als nuchtere Zeeuw op dit moment terughoudend op. En ik laat het over aan Geert hoe dit gaat ontwikkelen. Maar ja, ik laat het op me afkomen. Ik geniet volwaardig en ja, ik zie wat er komen gaat.
kijk, voor mij persoonlijk is het heel mooi dat ik daar een rol krijg en mijn hart kan maken voor al het goede wat moet gebeuren. En aan de andere kant is het natuurlijk een heel dubbel gevoel, want ik ben nog steeds een beetje in ongeloof over de verkiezingsuitslag. Ik had niet gedacht dat PVV zo groot zou worden. Ik heb heel de tijd liggen scrollen naar de NOS, want er moeten nog een paar gemeenten binnenkomen. En je hoopt altijd nog dat het dan nog omslaat. Ja, ik kan niet anders nu dan even afwachten. En het moet natuurlijk ook allemaal nog een beetje indalen. Het is nog maar een paar uur geleden. En ik denk dat dat de komende periode gewoon duidelijk wordt. Ja, maar goed, als de VVD in een coalitie komt en dat mensen doorschuiven, ja, dan zit ze er natuurlijk ook zo in, hè, Jacqueline van der Heel. En een coalitie zonder VVD is bijna niet mogelijk. Terwijl we hier staan te praten, is er iets gaande in Goes. Wat gebeurt daar? Daar is een demonstratie van de GroenLinks PvdA. Die zullen hun ongenoegen willen uiten over de verkiezingsuitslag. En dat kan natuurlijk. In Nederland mag iedereen demonstreren. Maar het is 5:00, het is net begonnen. Ik geloof niet dat er veel mensen zijn, heb ik begrepen. De laatste berichten die wij hebben meegekregen was dat er maar 10 mensen opkwamen daar. Nou, we gaan het zien. Pim van den Bergen, dankjewel. In de duinen van Oranjezon bij Vrouwenpolder zijn dit jaar 42 boetes uitgedeeld en ook 35 waarschuwingen gegeven aan mensen die zich schuldig zouden maken aan ongewenste seksuele activiteiten. De gemeente is extra gaan controleren en plaatste ook borden na klachten van omwonenden. Volgens de gemeente zijn de overlastgevers inmiddels vertrokken naar Neeltje Jans, maar ook daar zijn inmiddels maatregelen getroffen. 3 gewonden bij een ernstig auto-ongeluk gisteravond op de N290 tussen Vogelwaarde en Terholen. Een bestelbus en een auto klapten daar op elkaar. De 3 gewonden zijn naar het ziekenhuis gebracht en de weg was ook een tijdje afgesloten. De gemeenteraad van Hulst komt vanavond in een extra vergadering bij elkaar om te praten over de herontwikkeling van Reinaardland. Dat is een complex met een binnen- en een buitenzwembad. De raad spendeerde €90.000 aan een onderzoek naar de mogelijkheid om het complex opnieuw te ontwikkelen. Dat onderzoek ligt al sinds maart in een la en niemand mag weten wat er in dat rapport staat, klagen sommige partijen. In 1985 werd de moeder van Rosaire Vlucht doodgeschoten in Terneuzen door haar vader. Ook de nieuwe vriend van haar moeder werd vermoord. Rosaire vraagt nu aandacht voor femicide en het geweld dat daaraan voorafgaat. Op een vrijdagmiddag, op klaarlichte dag, werden Maria Isabella Batista Castillo en haar vriend Jan Martijn hier neergeschoten terwijl ze in hun auto zaten. Ze waren op slag dood. Ik vind het altijd heel gek hoe we zo normaal over die plek lopen, zeg maar, waar mijn moeder is vermoord. Denk je daar dan iedere keer aan? Altijd. Ja. Elke keer. Ik zie altijd mijn vader in een bepaald café zitten. Ik zie hem altijd naar de auto lopen. Ik zie hem altijd schieten. Ik zie hem altijd naar de telefooncel lopen. En als een soort van de politie bellen. Het leven van Rosaire is getekend door de moord op haar moeder. Ze koestert de weinige spulletjes die ze nog heeft uit die tijd. Rosaire vraagt aandacht voor femicide, het vermoorden van vrouwen door hun partner. Aan zo'n moord gaat vrijwel altijd geweld vooraf. Want jullie hadden in het gezin een geschiedenis van geweld. Ja, en ik heb later in mijn leven heb ik echt geweld gezien. Echt gewoon afranselingen. Dus als ik het daarmee vergelijk, dan was dat geen geweld. Ja, dat is zo raar hoe je grenzen van geweld verschuiven. Het was wel geweld. Maar ik ben zelf nooit de ontvangende partij geweest. De vader van Rosaire is na de schietpartij meteen opgepakt. Dat gebeurde hier, op het bruggetje voor het politiebureau. Volgens mij is hij veroordeeld tot 8 jaar voor een dubbele moord. En hij is overgeplaatst naar Spanje. En wat ik meegekregen heb, maar ik weet niet of het waar is dat hij toen een verbod heeft gekregen om Nederland in te komen. Omdat hij ook heel veel aan het dreigen is geweest dat hij me zou komen ontvoeren en zo. Dus dat heeft ervoor gezorgd dat ik het grootste deel van mijn volwassen leven heel paranoia ben geweest. En heel veel last heb gehad van angststoornissen. De krant had het destijds over een passiemoord. Tegenwoordig noemen we dat femicide. Passiemoord is zo gericht alleen op de moord. Het is een moord die plaatsvindt vanuit passie blijkbaar. Terwijl femicide ook het stukje daarvoor pakt. En bij femicide hoort een voorstadium van huiselijk geweld. En ik denk dat dat heel erg belangrijk is. Dat daar meer aandacht aan gegeven gaat worden door media, maar vooral natuurlijk door de hulpverlening.
Rosaire vertelt haar verhaal om vrouwen die nu in een gewelddadige relatie zitten te helpen. Het allermooiste zou zijn als de vrouwen die het ondergaan er kracht van vinden en voor zichzelf veilige, gezonde keuzes gaan maken. Dat zou natuurlijk het ultieme doel zijn. Maar los daarvan is mijn doel ook om gewoon de harten van mensen te raken. En niet net als mijn buren toentertijd tegen mij zeiden van... oh meid, wat erg voor je, we hebben het altijd gehoord. Hadden we maar wat gedaan, we wisten niet dat het zo erg zou zijn. Dat mensen gewoon wel gaan handelen. En op omroepzeeland.nl leest u het uitgebreide verhaal van Rosaire. We spraken met haar omdat het zaterdag Orange the World is. Dat is de internationale dag tegen geweld tegen vrouwen. Ja, het was vanmiddag nog best wel aardig in Zeeland met brede opklaringen. De temperatuur schommelde rond 12 graden bij een matige tot krachtige westenwind. En die wind die draait morgen naar het noordwesten. En dat geeft een aantal flinke regen- en hagelbuien. Ook zaterdag buien, maar er is dan wel iets minder wind. En tot zover deze Zeeland Nu, die voor een groot deel in het teken stond van de Zeeuwse uitslagen van de Kamerverkiezingen. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.